Go on ahead, I'll come by foot along the bare grass and the green way, with nothing in my pockets in glory. One eye forward on the road, and one eye inward on my heart, and walking quietly in glory. Gloria. This would come with it. Yeah, please. Oh, it's soft and it's easy to work with. You need a real challenge, not just a small one, because that doesn't convince people to come out of their way. A real challenge. I grew up in Africa, and then I was brought back to Europe for schooling. I arrived there. I didn't really, I was a foreigner in Africa, but at the same time, I was born there. There was a legitimacy. Then I arrived in Belgium, and there was a legitimacy because I'm Belgian, and both parents from Brussels, and white, and so on. But simultaneously, I felt more a foreigner there. But at the same time, I started to realize also that the semiotics of contemporary art was quite a Western thing. But so why? Where was this rest of the world? I couldn't really find first a lot of Africans in there. It has to be about ramification and get that tree to grow the other way around, deeper into the system. Anyway, it started to bug me.
let's say it's the sun. What does it symbolize in Friesland, for example? The sun, the This stars? is the sun, yeah. Is there a symbol behind it, or is simply why the sun more than the moon, for example? Yeah, the sun is important, eh? Yeah. Yeah. But, in a few weeks, Will be dark the whole time. Dark. The stars are for good luck. Good luck. Yeah, I guess it connects to shamans. Yeah, as this, well. yeah. And the Viking. The Viking. This is actually another interesting bit which we could imagine doing glass and combine with copper as well. Because then there will be a lot of stuff in here that's turning and then, you kind of imprison them in the glass and then you unscrew later. They get stitched in, but they just need to be, perfectly perpendicular to the side. So it's a bit technical, but it's could be fun. Oh, how are you? Hi. You good? Yes, Yeah? thank you. How are you? Fine. I immediately understood the value of the local in your work. It is an international work you're making because craftsmen from various countries are contributing to your work. And in a way, that's what we're doing at the Fries Museum as well. We invite artists from Friesland, but also Frisians working abroad that are really making it internationally, and artists like you that come from the outside world into Friesland to reflect on topics that are specific, but especially in your case, quite universal as well. So it is really what we need today. It is integrated, with creativity playing a very important role, and clearly creativity is something that we need to develop this region. Cheers. To the power of art. Huh? Come by. Oh. Most people consider craft, always all of the things we surround ourselves with and the way we think the world tends to be dogmatic. And the dogma means simply that if you think craft, automatically you think an old, ancient technique and all of what goes with that. And again, the Western dogma about that will be to kind of try inherently to put things on that timeline. What's before what, hence what's more modern than what, hence what has more value than what, what's more worth listening to, considering, listening to, or whatsoever. So here you kind of flatten it all up, and you say craft, art, design. Let's pretend it's all the same thing at all, And it's actually true that in North Africa here, for example, the difference between a designer, a craftsman, and an artist is, it's up to the question, really. It's not really a thing. Als je kijkt naar de hinderlopen vormgeving en ambacht, dan zien we dat als iets van zoveel jaar geleden. En dat komt eigenlijk omdat het stil is komen te staan op een gegeven moment. Er is op een gegeven moment een moment geweest dat de hinderlopen vormgeving en ambacht en alles wat er omheen kwam kijken niet meer verbonden was aan een maatschappelijke ontwikkeling. En daarvoor was het wel. Eigenlijk komt de hinderlopen schilderkunst en de hinderlopen ambacht komt allemaal voort uit maatschappelijke ontwikkelingen. Dus het feit dat Hinderlopen een handelsstad was geweest waar heel veel materialen en producten uit de hele wereld bij elkaar kwamen.
kwamen bij elkaar. Mensen vonden bepaalde dingen mooi, andere dingen minder mooi, maar het werd een soort mode. Mensen gingen dingen met elkaar combineren. En daaruit stond hinderlopen klederdracht. En dat gold dan als typisch hinderlopers. Maar eigenlijk kwam het uit China, uit Japan, uit India. Er waren allerlei windstreken waar dat allemaal nieuwe invloeden bij elkaar gekomen. Dat is eigenlijk heel grappig. Je neemt iets aan als typisch ik. Terwijl je het eigenlijk typisch allerlei mensen around the world is die samenkomen in ik. En dat vind ik ontzettend interessant aan. Want dat doen we eigenlijk continu. Onze hele identiteit is een soort lokaal iets. We zijn, omdat we vergelijken ons met de buren. Maar ondertussen hebben we invloed uit de hele wereld. Nu misschien nog wel veel erger dan in de tijden van hinderlopen. Ook daar ontwikkelen identiteiten zich continu. I needed an item that was considered modern, that everybody had a relationship with, and it felt the engine is that because not only is it an icon of the 20th century, but also and modern, but it is also something you find all over the world. Doesn't matter on the top of the Andes mountain, all the way to the edge of the deserts in Africa, you find engines, and they are serving mankind. They are literally the objects that revolutionize our societies and diminished poverty worldwide right off, and manage the whole of mankind to take a leap forward, for better or worse. And my father, as an engineer, always tried to get me interested in fixing cars, and but I never really was interested. But then eventually, I came to the conclusion that I like the engine as a metaphor of a lot of parts having to fit each other for it to move forward. So it's a good metaphor of society or any system. I mean, if you think about it, it's a museum to the, industrial archaeology of the 20th century. Every model of every car Europe ever produced is stored here, like an archive. De Friese motor zijn we gaan kijken van, wat is nou specifiek voor Friesland een goede motor om te kiezen? En dan zie je in de context van Nederland, wat is nou bijzonder aan Friesland? Dat is de agrarische cultuur. Dan zie je dat de hele maatschappij is daarvan doorweven. En toen zijn we gaan kijken, wat is dan, als de landbouwgrond opgaan, komen we daar dan voor motorblok tegen? En toen kwamen we bij een veldhakselaar. En toen zijn we gaan kijken, als mensen een veldhakselaar zouden willen, wat is dan het summum van de veldhakselaar? Nou, toen kwamen we bij de veldhakselaar uit die we nu als basis gebruiken voor de Friese motor. Nou, toen gingen we met Erik bespreken. En toen zei Erik, die hinderlopenkamer die wil ik eigenlijk nog wel een stap verder brengen. Want die hinderlopenkamer, daar zaten mensen uit Scandinavië, daar droegen we eraan bij. En mensen uit Friesland, ook gewoon Friese invloeden zelf. Dus zouden we niet eens een keer een motorblok moeten maken wat ook gewoon daarover gaat. Deze motor had een 16 liter inhoud. En hij is zwaar genoeg voor de 600 pk voor de machine. Dit type motor komen, hier 2000 komen ze voor het eerst in. Dit rent altijd. Op zijn tijd zijn burger, zijn olie, luchtfilter goed bijhouden en gasoliefilter. Dan rent het altijd. Dat is wel uniek. Er leidt wat een ding leidt je achterin, maar als dat ding in keer tot leven komt, jongen, dan komt het dan wel door. Ja, dat is wel, dat is wel apart. Ja. Ja. . 'n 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 '
lijkt me alleen maar in. Vooral in het werk, in combinatie mee houden, hè, van dat spul aan de gang te houden. Hè, dat spul moet draaien. De dingen steken zijn allemaal maar op de draai. Dat is voor mij de uitdaging. Dat maakt het zo mooi. Wij kunnen ik niet ziek worden. Een machine kan ik niet ziek worden. Straks ben ik bezorger. En mij eigenlijk net, maar dat gebeurt wel. Vroeger, ja, daar moeten wij naar rood van. Ja, het gebeurt. Het gebeurt. Mensen die met hand sleutelen, die zijn veel geen, ja, er ben net vol meer die dat kennen. Dus ja, dat realiseer ik me mooi. Ja. Dat er net volle mensen meer die dat doen. En dwaalwollen. Ja, maar ja, dat is al je gemak, hè. The engine, it's an icon of the 20th century. It represents, I guess, our relationship to that century and a certain way of functioning, meaning industrialization. And it's used by craftsmen to work. It is true at the same time that it is problematic because its appearance had effects, and it affected primarily the previous mode of production, which was heavily craft. So while craftsmen were the first to make cars in 1900, I mean, or up to 1900, they're a struggling couple, let's say. And that's when I suddenly had this idea, okay, you need to bring these craftsmen into working on an engine. Gas, denk ik, hè? Ja, ja. De industriële revolutie op het vasteland is hier begonnen. Onder invloed van een specifieke familie, Cockerill. De familie Cockerill kwam uit Groot-Brittannië om hier specifiek te beginnen met de grote productie van staal. Nou, vroeger wist je dus, als je smid was, wist je van haver tot gort hoe de voorwerpen in elkaar staken die je maakte. Het was, laten we zeggen, heel dichtbij de eigen handvaardigheid. En doordat al deze schakels daartussen zijn gekomen en wij dus de, laten we zeggen, directe en intuïtieve kennis over wat een machine of een artefact of een voorwerp of een gereedschap, wat dat is. Dus wij zijn onze intuïtieve kennis van dat soort voorwerpen kwijtgeraakt in deze transformatie. Dus zij zijn voor ons vreemd geworden. En ze zijn niet meer een natuurlijk verlengstuk van ons lichaam. Dus technologie is een vijandig iets aan het worden. En dat heeft ermee te maken dat wij die intrinsieke relatie tot technologie verloren zijn en dat het eigenlijk op ramkoers is gegaan. Dus technologie wordt altijd geassocieerd met vooruitgang, maar dit is geen vooruitgang meer, dit is louter expansie. Technologie is alleen maar groter, aanweziger, et cetera aan het worden en heeft dus geen directe band meer met wie wij zijn. En we geven de technologie de schuld van wat er allemaal mis aan het gaan is. Wij zijn een beetje het leidend voorwerp geworden van technologie-innovatie. Kom maar. Kom, Wiep. Wiepje is mijn ouderwetse hinder. Die is nog geschikt voor het echte werk. Zie je? Een beetje dik en gekond, een beetje roen, robuust. Dit is echt het ouderwetse, barokachtige hinder. Het is geen stermerrie en dat weet ik net. Maar ze was dat ze vroeger hier. Die kennen Karel lopen, het kont in de broek, is een beetje kwater, een beetje roener in de kont. Ja, er ik bij. Het product hinder,
Het is sport, elite. Maar ik probeer nog een beetje dat werk maar die beesten te doen. Dat gaan we proberen, hè, Wim? Maar het is vooral voor mij een stukje rust, ervaring van, en veel hoe het echt is. En dat ben je op het trekker eigenlijk gewoon net. Even staan, kijk er even bij. Kom eens. We gaan nu 3 opruimen. Nou, dan moet ik even bedenken hoe het dit nog helemaal in gaat in. Dat is voor mij een primeur. Terug. Kom maar. Hup, kom maar. Kom maar, toe schatje. Vooruit, voorwaarts. Ze moet het echt leren. En ik. Kom maar, stappen. Ja, kom maar, voorwaarts. Hey. There is a growing unsatisfaction with the fact that the only items left around are just super cheap, super equivalent, and tells us nothing about who we are. أنا أحسب أنه توما حنت الأوروب حنت انفتحت على حضارات أخرين كانت حضارة كبر من أوروبا وخص أوروبا تلبي العالم داكشي اللي كيحتاج المسائل ديالو اللي كيحتاج من ناحية أنها خصها تكون سريعة وخصها تكون عندها تقنيات كثيرة وخصها تكون يعني بزاف ديال الأمور وهذا الشيء يعني لابد ما غادي يضحيو بهذاك الوقت وهذاك الحب لأنه خصهم خدامين مع ناس اخرين عبر العالم وعندهم برامج اخرى نفرضها العصر عندهم برامج اخرى حين هو معذورين ولكن من الناحية الإنسانية للأسف دور بجنابك شوف الحاجة اللي قريبة منك راه يمكن لك تنتج بها شي حاجة بلا ما تعقد الأمور شي حاجة كبيرة. لا شويه لا هز كان Technologie is een extern orgaan. Elk technologisch artefact is een verlengstuk van ons lichaam. Op het moment dat wij de directe relatie met die verlengstukken kwijt zijn geraakt, vervreemden we in zekere zin ook van onszelf.
Dat is het verschil met regio's in de wereld waar ambachtelijkheid nog een belangrijkere rol speelt. Want in die regio's wordt bestaat veel meer een gerichtheid op de bezieldheid waarmee producten gemaakt worden. Dus serieproductie heeft ook iets zieloos, dus de oneindige reeksen van dezelfde dingen. Maar als iets ambachtelijk gemaakt is, heeft het altijd een uniciteit. A collectively owned art object that belongs as much to craft history, to art history, to technical engineering and industrial history. It pertains to design as much. Anyway, an object like that is a crazy object. And I'm over the gate and I'm gone like a fox in the meadow, no one on my trail. I'm gone. Rewild my heart, let me be. I'm over the blame, over the shame, and I'm gone like a fox in the meadow, bright flash in the shadows. I'm gone. Rewild my heart, let me find my animal part, the divine. Rewind me. طيب طيب بارك بارك. Ça y avait pas. Ça c'est pourquoi tu crois c'est pour la. C'est pas la boîte de vitesse non? Non, ça c'est le volant. Mehdi, parce qu'il faut qu'ils aient le gars là, le Majolika, tu vois. Donc du coup il faudra qu'on ait quelque chose qui couvre peut-être sur. On va voir la hauteur à peu près comme ça. Mais je me dis ici ce qu'il faudrait c'est qu'on prenne dans ces 4 boulons-ci pour le soutenir le moteur. Parce que ça doit rester libre pour que la boîte vienne. La pièce dont on parlait, c'est celle-ci. لأن الأوروبيين فهموا عندهم حتى هما ديك القدرة على أنهم كيبان لي أنا على أنهم تيعطيو واحد القيمة واحد وكيقدروا على أن هذيك الصناعة التقليدية بدل فيها واحد الإنسان واحد المجهود وواحد التركيز كبير من خلال ذاك الواقع اللي وقع لهم ملي ولا كل شيء آلي
ولا كيعتمد على الآلة فبالتالي انعكس داكشي على ان رجعت لاوروبا، رجعت القيمه للصناعه التقليديه، رجعت القيمه للحاجه اللي كتقاد بليد اكثر من الحاجه اللي كتقادها لا ماشين، واخا تكون رخيصه عليها مثلا ولا متقونه عليها، واني ديما القيمه كتبقى الحاجه اللي مقاده بليد. والاوروبيين تيبان لي دابا حاليا حاسين بهذه القضيه هذه اكثر ربما كاع اكثر منا حنايا اللي خدامين بالصناعه التقليديه، باقيين عندنا وخدامين بها. خديجه لاباس عليك؟ الا ما خديناهاش كمهمه غادي تولي حاجه ممله، تولي وما بقاش غادي تكون عندك داك الحب بانك تكمل فيها. فبالتالي انا كناخذ الخدمه ديالتي مع إيريك كمهمه اللي ممكن تنفعني وتنفع حتى الناس الاخرين، يعني عندها واحد الواقع جميل عليا وعلى الناس الاخرين، فبالتالي كناخذها كمهمه. Yeah, that's that. Wow. So, What a monster. Yeah, it's a monster. You know, we already met the craftsmen in Friesland around this, so we have the same engine has been delivered to the museum. There was one there for the show and for the people there to work with, and one here for the productions that's centered in Morocco. I'm not really a car person. I'm not interested in engines whatsoever, but it sounds weird to say that at this stage in my life. But I got into that purely poetically, and many of these craftsmen realized that they're needed in the system, and they have ramifications that go everywhere, from Al-Andalusia to the southern parts of the Sahara and so on and so forth. So they're much more linked to Europe than one would think, actually. The exchange have been tremendous over the centuries. So they are simultaneously extremely proud of that legacy, if you say, but simultaneously extremely doubtful of it, suspicious or shameful, because in a way it shows they're not in the modernity that they dreamed of or they've been told to dream of. So the schizophrenic mix of proudness and shame is really part of the whole thing. All these cats were born here. They eat the cockroaches, the mouse, and all the vermin. So they're very welcome in ateliers like this. You know, there is a very deep relationship between cats and craftsmen. Rustig, rustig. Goed. Rustig, mooi rustig. Goed. Ja, we moeten dit wat leren, hè, Wiep? Kom maar op. Goed zo. Nou, die ziektocht, dat is gewoon voor mij wel heel leuk, ja. Nou, van mij persoonlijk is het belang is dat je dan, ik werd dichter bij de natuur. Ja, het klinkt altijd wat oudballig, maar dat je dichter bij de natuur staat. Ja, dat je de fjellen, dat je, ik kan me net voorstellen dat je een eerste oor kapot bent met hinderdullen. Nou, dat is een ervaring en dat is ik met dit zo. Ik viel nou echt dat het ik nog zo lukt, dat veel ik hinder was. En mijn trekken viel er helemaal niks van. En dat verschil, dat is gewoon heel leuk omdat ik dat ervaren. En waarom is dat belangrijk? Om bij jezelf te komen klinkt dat zo, maar dat is wel wat zo, dan ervaar je wat dingen. Het hele verhaal van biodiversiteit, dat wordt pas leuk, nee, dat wordt nou niet keer belangrijk omdat we echt willen dat het klimaat verandert. Maar ik zorg dat die biodiversiteit achteruit gaat, hoe belangrijk het voor het leven zelf is. Wij zijn het net, wij zijn een onderdeel van het leven. En dat ben het net alleen, we zijn het machinaal, maar de vogels en de beestjes. Ik bedoel eigenlijk te zeggen, de kracht van de biodiversiteit. En dat is voor mij de kracht van dat alles er wezen mag. Kom maar op, kom maar, terug. Goed zo.
heb ooit eens een keer een rondleiding gehad in de Mieden. En daar was heel mooi zichtbaar. We liepen daar door een weiland met allemaal wilde grassen. En allemaal verschillende soorten grassen. En allemaal vogels. En daar was ik me eigenlijk helemaal niet van bewust dat er zoveel verschillende grassoorten eigenlijk van nature al gewoon hier aanwezig zijn. Maar dat die natuurlijk allemaal verdrongen zijn door dat rijgras. En dat lijkt me wel mooi om iets te doen met dat lokale gras. Met van die ranke steeltjes en van die zaadjes en bladen. We hebben een hele rijke geschiedenis aan zilversmeden. Ja, de 17e en 18e eeuw sowieso. En ja, eind 19e eeuw denk ik ook gewoon uit Leeuwarden zijn de hele periode is geweest dat Friesland bovenaan stond in de zilversmeedkunst. Ja. Het leuke is met deze stekers, die komen ook uit het heel Friesland bij allemaal andere oude edelsmeden vandaan. Ik heb een aantal van een goudsmid uit Franeker en van de oude kramer hier in Leeuwarden en nog van een andere graveur die hier voor weer andere juweliers werkte. Dus die stekers komen ook overal vandaan. Dat is het mooie in dit vak, dat je ook altijd gereedschap, dat wordt ook doorgegeven. En, ja. Je moet rekening houden met krimp. En omdat het steengoedtemperatuur is, is de gemiddelde krimp 12%. Wij denken dat we alles helemaal maakbaar kunnen krijgen en alles perfect kunnen krijgen. Maar dat is juist het mooie van deze omgekeerde volgorde. Dat je machines, onderdelen die perfect gemaakt zijn, dat je die met de hand laat namaken. Toen ik aan begon, dacht ik er heel anders over. Dacht ik, dat ga ik gewoon wel doen. Ik kan het exact hetzelfde doen. Dat kan helemaal niet. Dat is de perfectie die je nastreeft, maar je krijgt het nooit zo als dat een machine dit gemaakt heeft. Want dat is het ambacht. Maar dat maakt ook weer dat je ziet dat er een hart en een ziel in zit. Vroeger konden ze niet anders. Toen alles met de hand gedaan werd, moest je daarmee dealen. Kijk. Voorzichtig dat hij niet uit zijn vorm gaat. En ik leg hem hier precies overheen. Het moet echt dagen en het liefst weken drogen. Hoe langzamer dit, want die curve die moet er helemaal in zitten. Ik merkte toen ik in Friesland kwam wonen dat de kleuren hier anders zijn dan bijvoorbeeld in het midden van het land waar ik vandaan kom. Die uitgestrekte weilanden. En dan zie je dat lichtblauw van de lucht. En dat wordt intenser lichtblauw door het groen. Dat is de uitstraling van het groen op dat lichtblauw. Dus we gaan elk blad een kleur geven van de Friese luchten. If you look at it from this side, it seems very plain, you know, solid. But actually, if you look a bit more carefully, especially from the inside, you'll see how many holes there is. And so, nowhere is it thicker than 5 millimeter. It's all in steel, of course, but 5 millimeter is not very much. And if we have to translate this into, you know, using Dragon's craft, meaning using wood, it could never sustain its own weight. And yet alone with all the parts that are going to come on top of it. And the only way to achieve that with a 5 millimeter thickness was to make it in steel and combine steel and wood almost equivalently. So there'll be as much steel as wood on this block. So we laser cutted each of the faces
And you have, of course, all the holes of the bolts and everything have to be exactly, you don't see any here, but you see the drawings, have to be exactly situated where they should belong. Well, we hope that's the only way that's going to work, and we hope it's going to work. Materials are who we are, so, and the techniques we use as well. So in the end, when you combine all of that, it gives a very good idea of, it kind of materializes the beauty and vastness of cosmopolitanism, So then we're not speaking of universalism. It's not about homogenizing, things. It's about exalting their differences. And so this is actually what it's supposed to stand for. Ik denk dat het ambacht al van nature een sterkere relatie met omgeving heeft. Dus de ambachtsman die bezig is om iets te maken is niet alleen bezig met dat ene ding. Hij is ook bezig met, als het van hout is, bijvoorbeeld waar dat hout vandaan komt. Als het van leer is, waar dat leer vandaan komt. Hoe die koe of die geit het heeft gehad in zijn leven. Of die goed behandeld is of niet. Of het hout uit een bos komt waarbij de dingen op een natuurlijke manier kunnen groeien. Dus in het ambachtelijk gemaakte artefacten zitten die hele leefomgeving al besloten. Als het hier komt, dan mag het nog ongeveer een maand als strijden je lezen, vooral het broeken. En als je er binnen alle eerste sappen en het leven is er wat uit. Want als je gelijk broeken, want we droegen het daarna in de klompen, dan krimpt het alle kanten uit. Dan is het eigenlijk nog te volle sappen in en dan squirten de klompen en dan kennen we er niks mee. Dit is hem, de zoeger. En dat is van de motor die we naar je moeten maken. Die roering is eigenlijk wel belangrijk, want ja, als dat net helemaal zo klapt, dan komt er direct net mooi in. En dat is nog wel een puntje waar we nog even mee zitten. Wij weten met de klompen zetten we het hout in een machine dat het altijd krimpt, want het hout dat krimpt naar de windkant daar. Dan krimpt het altijd is maar de kap mee. En dan zetten we de klompen dus wat breder en dan hebben we de goede maat. En dat ken je mij dus net met die roering, want het krimpt altijd naar je kant daar. Dus hij probeerde zo roer mogelijk te maken. En ik denk dat we wel aardig in slagen binnen. Vroeger hier elke streek en elk dorp hier zijn eigen, elk klompenmaker hier zijn eigen kenmerk wat qua beschildering. En ik weet net precies wat de gedachte erachter is, achter deze klompen, maar heel wij wie het zou. Dat de klompen moesten eigenlijk een beetje eruit zien als squon. Ja, dus dan maken ze eigenlijk weer steeds meer dat er een soort van vietertjes in de verfkamer zijn en dat ze heel luxe willen verven. Ik denk dat het daar wat bij komt, in die beschildering die er voorop zit. Dus, samen wat. Hè? I think Africans are as fascinated with engines and the mechanical world than the Japanese are fascinated with the digital and electronic world. So maybe it's not for no reason that they see that it means so much to them, or that they can see something much bigger than we see in these items. They see something beyond. Both are animists. Animisme is het wereldbeeld dat alles, planten, dieren, bomen, rotsen, bezield zijn. Het woord animus betekent ook ziel in het Latijn. En daarmee is animisme een visie op de werkelijkheid waarbij er niet zoiets als de dode natuur is en ook niet zoiets is als het louter materiële, maar dat eigenlijk alles wat bestaat ook een leven heeft. Alles wat bestaat ook een zekere mate van bewustzijn heeft. Het animisme stamt uit een tijdperk waarin wij veel dichter bij de natuur leefden. En daarmee die natuur dus ook een karakter toediende. En op het moment dat wij sedentair werden, en dat gebeurde op het moment dat landbouw werd uitgevonden, werden andere dingen belangrijker. Dus dat betekende dat toen al, dus dan heb ik het in Noordwest-Europa, ik zou zeggen 2000 voor Christus, verandert er veel. Dus ons wereldbeeld verandert daarmee en daarmee verliezen wij ook dat animistische wereldbeeld. We verliezen het idee dat de dingen om ons heen een eigen leven en karakter en bewustzijn hebben. Dat zie je ook heel goed in de godenstrijd in die oude Griekse mythologie, waarbij de titanen, die eigenlijk een soort elementengoden waren, vervangen raken door goden die meer
met het mensgecentreerde leven te maken hebben en daar dus symbolisch voor staan. Dat is al een eerste stap weg van dat animisme in het Westen. En dat is een soort van ontwikkeling die niet overal op de wereld plaats heeft gevonden. Dus niet in Zuid-Amerika, niet in Afrika enzovoort. That was my fear carrying it. Though it's fiberglass, so maybe we can glue it back. So I think it's a bit broken now, so but anyway. Let me just turn this around. Yeah. Yeah. The positive, this has to be cast in oil sand. And that's the outside, right? So this is the part you're going to see. This is the part you're going to see, and this. And we're going to cast from here. You cast from wherever. And this skeleton in copper makes the whole thing solid from the inside. So the copper skeleton is sort of our piece. We can keep it here for the moment. Yeah, but then I have a problem here to raise it. Then I would have to make these straight and cut them later. Yeah, I can do that. So then we can just have tiny bit here. We can put something. If it's impossible in glass, we'll make a little we make this a bit thing longer. in copper. Huta i den. Kan man inte blåsa den? Ska du blåsa i den och sen trycka i den? Nej, den kan ju komma in senare när det är kallt. Den? Ja. These were ceramic people who started it because they made the glaze. And then they start to melt it in small cups. And they made ceramic cores and spun the glass around it. That's the very first Egyptian hollow glass. And it took them 3,000 years until the Syrians started to blow in it. Oh, shit. What we are doing is related to the glass blowing, glass pressing, glass making since the Egyptians and through the Syrians and the Romans who brought it to Europe, and the Venetians who kept it surviving through the dark Middle Ages by trading it to Africa.
everywhere. If it's too thin, then yeah, it's I'll try it down here or something. Yeah. Glass is technically used in everything, and therefore one of our most important materials, and also one which does not dissolve like plastic. So it's the much better material, and if we just could find out to do the right things with the right polymers together with the glass, we could maybe do all the products we need today without polluting anything. And that's because there is a certain flexibility in the material. But you would need to do scientific and material science research. So maybe you can just actually combine fibers, who knows? But anything should be better than what it is just now. I mean, what the heck is the problem, really? Just because we have a plastic industry? Why? So, present. The first one. Do you think it's impossible to make a hole into this at this stage? A hole? Risky. Risky, More yeah. possible. Yeah. Wow. Yeah. I see. Oh yeah, yeah. That's. Oh yeah. Then we're gonna make these holes fitting based on the country. Yeah. And you can make this. Oh yeah. That's the discussion we had yesterday. Then either we go above with a kind of like thread that goes and attach it. The other option was to have a hole and basically fix it directly to here. Yeah, I understand. Beautiful.
verloop van tinten, dus van de dag naar de nacht. En het hart is het weiland. Nou, dat is Friesland. Ja. Maar het is wel mooi dat er dan weer een nieuwe ziel aan toegevoegd wordt. Ik heb mijn hart en ziel hierin gelegd, in de bladenmaak. En dan komt er nu een schilder, gaat aan mijn werk zitten. En dat ben ik ook wel gewend en dat vind ik ook mooi. Perfection is not the goal. It's situated elsewhere. It's already kind of a miracle if you think about it, that we can just, meet, click, and work together. Because we come from different worlds, really. So I think the fact that we could just go, approach each other with an open heart about things and say, it's not like anybody is better than anyone, but here is a common thing we can build together, and we need everybody's skills, however different it is, and we can, I think in Europe, since craft is under siege since now a century, then to remain existing, remain valid, you need to kind of organize yourself in terms of how you represent that thing that you're doing. You need to find your niche and you need to occupy it. So in this case, the type of surviving that the Moroccans are faced with is very different than the type of survival Europe is faced with, even though they're both hard, they're both surviving in a way. So suddenly everybody's naked, and then it works. So these exchanges are tremendously important, and I mean they are in the end feeding the sculpture too. They are as part of the sculpture as anything else. Een batikpatroon, zei hij. Wat ook in die kleding zit, batikpatroon. Ja, Fries gekookt. Dit is Indonesië. I made this too from wood. I made it from wood, yeah, the same pattern. Good. Yeah, very nice. Okay. Menurut saya, awal saya ditanya di sini sama Erik, saya sudah ketawa karena setahu saya Indonesia sama Belanda ada sejarah khusus. Menurut itu pasti ada hikmahnya, Mbak. Segala sesuatu itu pasti ada hikmahnya. Dan juga kalau tentang sejarah-sejarah itu kan menurut saya mungkin entah baik itu entah buruk, yang jelas kita ya kita sekarang gitu. Where did you learn this craft? Is it a traditional thing by generations that you learn from your father or your grandfather, etc.? Begini, Mbak. Kebetulan bapak saya seniman. Saya dari kecil dilatih seperti ini. Sehingga saya mencintai banyak karya seni, banyak. Banyak jenis kesenian baru. Iya. Mungkin dari melukis. Pertama saya mengukir, terus melukis, juga main musik Bali, seperti itu. Karena mungkin itu warisan dari orang tua saya. I had conversation with various people involved, and there was this idea because they had seen in this book we had made about the first sculpture that we had at that time in Morocco, as is part of the tradition there, sacrificed a goat and ate it together, is what you do in this region of the world. I mean, obviously very well aware that Europe has moved on from that. So basically, the whole idea is to charge something symbolically. The symbolic doesn't mean it has to be either dirty or bloody. How about an animal? In the animal in Friesland there is the cow and there is the horse.
The horse was interesting to me in the context of this sculpture because you know, you speak of horsepower when you speak of an engine, and then the engine is literally what came in the field after the horse. So we came about with this idea of embalming the heart of a horse, of a Frisian horse. The idea is to let this horse just die peacefully whenever it happens, and then eventually we know there is a recipient in the engine that can welcome its heart. Goed zo, goed zo. Goed, goed. Waar zit het hert van, Wiepje? Aan de linkerkant, hè? Ja, u zeg ik. Ja, het een groot haat, Wiepje. Wiepje heeft een groot haat. Waar zit het hert in je money toe? Die had ik verstaan, hè? Ik weet precies wanneer er een onderhoud bij is. Dan gaat er een lang komen. En dan gaat er naar de dealer en dan krijg je geen onderhoud. Maar een ziel had er net. En het een hinder had een ziel. Als een hinder deed, hoeft men niks te vragen en hinder deed. Het just aan de eigen, het just. Ze lezen soms plaat, jongen, maar dan wist het wel dat ze sliepen. Maar als ze deed winnen, dan hoeft het net te vragen, dan wist het. Die is deed. Makkelijk zat die ze gewoon deed. Hoe ik aan het veertje ben, is deed. En de man toe, die het net dood, heb je juist niks aan. Zie ik daar de ruimte voor het hart? Nou, dat zou wel eens dit kunnen zijn, ja. Oh, juist. Ja? Ik denk het wel. Oh, dat is spannend, ja. Ja. In het hert van de motor, ja, juist. Ieder wat dat mij droogt en mij ondroogt, wat dat mij net versoepel is als ik in het weer spring. Of doe ik erin rennen, val ik er een langs Giet er wat aan ons beiden van als ik eruit vroeg, kom zo veel te toos net. Ploft er de ziel in één keer in mijn del, of waart iedereen maar sheriff, goed sheriff, trampje, skaas, valt ze er bij zoveel leur illegaal weer uit. En hoe verroem die first day blues? Weer bij die jongen, ken ik het wijf. Nou, dat is wel een traditioneel volkskunstmotief, het hart. Dus het ja, je kan sterk wel zeggen dat het blombladen binnen. Hè? Het is een ster. Het straalt naar buiten. Hè? En dan heb ik ze zo maken dat het terugrint, dat het een soort vlechtwerk is. Dus het keert maar terug, hè? Symbool voor de eeuwigheid. Er zit geen begin en geen eind aan. En dat zit in de natuur. Hè? Als je een waterleliebloem neemt of een dahlia, die stralende vorm van de bloemen. Hè? Een soort mensen vinden het mooi. Hè? Het is orde en eenheid straalt het uit. Hè? Dat is zo van de schepping, dat is net zomaar allemaal. Daar zit een orde in, een regelmaat. Hè? Dat vinden de mensen denken. Hè? Eert iets dan. Hè? Dat is een soort symboliek. Er zijn over de hele wereld wel mensen die dit doen, chipcarving in het Engels. Maar ze weten wel de oorsprong. Het wordt vaak ook wel Frisian carving neemt. Dus de oorsprong is wel hier rond de Noordzee, het Oostzeegebied. Dus die Friese schippers hebben misschien wel zorgen voor de verspreiding daarvan. Nou, die zit er ook op, die zigzagrand. Dat werd ook wel gebruikt bij de Vikingen en in de Keltische volkskunst.
Na de middeleeuwen ontstaat er een periode waarbij de moderne wetenschappen geboren worden. En die periode die wordt ook wel samengevat onder de noemer de mechanisering van het wereldbeeld. Nou, die transitie is er eentje waarbij we de laatste restanten van het idee van een bezielde natuur afschaffen. De Franse filosoof René Descartes zegt dan ook dat de ziel alleen aan de mens voorbehouden is. Dus we hebben een lichaam, maar die wordt bewoond door een ziel. Dat geldt niet voor dieren, dat geldt zeker niet voor planten en al helemaal niet voor bergen, rivieren enzovoort. Ja, je ziet hier heel duidelijk een soort van... dit is de getuige van een periode waarin de mens tegen de natuur inging. Dus dit is absoluut het mechanistische denken wat hierachter zit. Dit gaat dwars tegen elke idee van het organische in, het gaat tegen het natuurlijke in. Ik denk dat dit een fase is geweest die het noodzakelijk maakte voor de mens om te begrijpen wat technologie ook teweeg kan brengen. Dus dit heeft positieve en negatieve dingen met zich meegebracht in de geschiedenis. Dus je ziet hier heel duidelijk hoe technologie, hoe industrie gestalte heeft gegeven aan de samenleving in positieve en negatieve aspecten. En zonder deze fase hadden wij dat bewustzijn erover nooit kunnen ontwikkelen. En dat hebben we nodig om door te kunnen. Dat hebben we nodig om door te kunnen. Dus we moeten dit ook niet vergeten. Het ergste wat er zou kunnen gebeuren is dat we het allemaal afbreken. Het moet ook gezien blijven. Ja. You don't want to kind of like throw some mystical notions around and saying the Europeans are just they don't know and they've lost contact with the real thing, and so there is the exoticization of the other that's doing it better and so on. I don't think so. But for better or worse, we got industry. And we just have still to come to our senses of what it actually did to us. So now, not trying to look back in a sad way, I just, the work I'm trying to do was to reconcile shattered worlds. When I hear of Moroccan immigration in the Low Countries, in Holland, as much as in Belgium, for example, and the general populist sort of rise where people think multiplicity is a danger or suspicious, and then you see Frisians that see that Hindelopen is kind of the pinnacle of their identity, and it's such a shared item at the same time. Yeah. I started to be interested by that engine because it's the start of commercial aviation. And of course, it's about crossing oceans, which today has particularly interesting relevance in the Arab world and between continents since the Syrian war started. And that's why it's called the Atlantic, because it crossed the Atlantic, but it's also Atlas is the mountains in Marrakesh. Atlantic was named after these mountains. We live in a world today where that is riven by resurgent nationalism and nativism, not just in the West, but all over the world in different ways. That we're beginning to see the return of 18th and 19th century idea of the nation. And one of the things Eric Kwok tries to make us understand that there's never been a time where the understanding of the world is articulated through that sense of nation, that the world has always celebrated the meeting, the interaction of cultures, the interaction of peoples, the mobility of people through time. And what better metaphor to describe this mobility of people than the engine that was created by multiple people? That we should recognize that we should appreciate creativity, and that creativity knows no boundaries, creativity knows no color, creativity knows no race. And I think that's the biggest takeaway I think Eric wants us to take from his art. And we hope that there'll be an opportunity in the future for Eric's work to enter into the collection of MoMA, because he's a brilliant artist.
So we made a frame ready with biscuit, once fired tiles. And what we are going to do is the outside is telling the story about the ships, the trade from Friesland abroad, which made Friesland rich. And the upper part is going to be painted with the Frisian flowers, the other iconic design. We weten dat deze tableaus vanaf eerste kwart 18e eeuw in de mode kwam. Dus toen kwamen tableaus, toen kwamen de Friese bloemstukken. Dus dit is wel typisch Fries, je kon dit nergens anders tegen. Dus deze Friese bloemboeketten en de losse bloemtegeltjes die zaten als strooibloemkes dan tussen de witjes. En zo werd vanaf de 18e eeuw werd het interieur inrichten in de zondagse kamer. Wow, this is a ride. So heavy, right? I'm here. Lift it up, put it, store it on here. Oh, okay, well, maybe you can walk. Okay, we got it. Okay. Well, this is the hardest part. We fixed it. Good job. The best way to let you see a little bit an indication of the colors, we got 4 basic colors. You see, for instance, the acrylic color, this one. And we walk on the engine part. I know you want to have this straight and plain wood. It's very nice. I show you some painting what's almost similar. I give you some samples of interloper motifs. And the bird, we call it the paradise bird, because it's for the Hindeloper sailors a very important symbol of their traveling all around the world and hopefully coming safe home. And that's why they saw in Indonesia and India the paradise bird, and it is a symbol here in Hindelopen. It's just like a silent wish that they would come home again. These flowers will connect in the wood, what we do here. We keep it in plain wood. Ik ben een Arcanthuskrul. Iedere keer komt het weer om in sneeuwwerk en die meubels. En ja, in Scandinavië komt het ook weer om. En de bloemen komen ook allemaal weer om. Dus dat is eigenlijk het begon van het de Hilper meubels en het Hilper sneeuwwerk. En daarna het schilderwerk uitkomt. Het voornaamste waar de Hilpers vroeger op vaten, weer dus dat we Scandinavië en dat we Sint-Petersburg, Rusland. Dus ik denk dat dat echt gewoon van vroeger is, dat mensen dus bij hem komen en dat het toch wel weer mij hem te maken heeft. Dat we toch overal te verhaal zijn geweest. Vroeger al. Dus ja, het heeft allemaal met de scheepsvaart te maken. The geol technique is coming from the Middle East, but Syria, North Africa, Morocco, Fez, Gibraltar, Italy, Spain, Antwerp, Harlingen. Right. That's the route. That's also a background I'm interested to tell. Yeah, the Maiolica history is going backwards to the Middle East a few thousand years ago. And the technique landed late 16th century over here, just finding back the Frisian sea clay to do the same job again. So the oldest tiles in Holland are full color, Southern Europe oriented. And then we started first just painting blue, and when blue was common.
Wat moeten we doen? We moeten proberen die relatie te herstellen. En dat kan niet door romantisch of vals romantisch of reactionair terug te gaan naar een periode waarbij we met een paard en een ploeg over het land trokken. Of waarbij een schoenmaker nog volledig zelf zijn schoenen in elkaar zat te timmeren. Maar we moeten wel een aspect daarvan meenemen. Dat is die directe relatie. En dat combineren met wat deze technologie, deze laten we zeggen, samenleving die hoogtechnologisch is, wat die nu eenmaal geworden is. روح إنسانية تكون فيها حب، تكون مثلا بعيدة على شيء مع المادة، تكون فيها علاقة إنسانية فيها التضامن، فيها يعني الشعور حتى بالمادة، حتى الشيء اللي تعطيه ماكينة ولا شي حدا كتعامل معاه ما كتعاملش معاه انت بيديك، الصوند مزيان ما كتحسش يديك، هذاك المشكل. يعني إلا قدرنا حنا نوصل لهم أنهم يتحكموا على أشياء هكذا كتولد ديك الطاقة الوجودية مع المادة اللي كتحيط بك، يعني راه شي حاجة كثيرة. Welkom bij uw eigen voicemailbox. Here is Eric Van Ho from Marrakesh. Apparently, in the team of the museum, it seems that there is a lot of epidemic reaction or rejection towards this idea about the horse heart. So anyway, it became such a drama that even the idea of gathering people to discuss this is kind of out of the question. And the museum really prefers to keep it down to no heart in the engine, so it will be empty of any heart. There was a little bit of a backdrop when they said that, we paid for the sculpture, so it's our right to decide and so on. But anyway, let's keep cool. We have enough greatness beside the horse heart to make this thing nice. I am done. I think it's a wonderful sign of sort of commitment of the museum team to this project, that they're so, let's say, they feel personally related to what is happening. And I think that's absolutely wonderful. A lot of things were happening in the Netherlands about animal rights, etc. So I sensed in Dutch society a sort of hypersensitivity towards everything that is happening with animals. So I think it was my responsibility also to attend you to that kind of hypersensitivity in Dutch society. And of course, clearly in mind that you as an artist are free to do with that what you want, because that's your artistic freedom. But I think it was our obligation as a museum to be a part in that dialogue as well. The purpose of art is not so much to please, but rather to question. So, I mean, in this case, obviously, we touched a nerve of the thing. So, can we take something that's actually quite tensed, like, let's say, the organ of an animal, and do it in such a way that we disarm all of the tension that's around it, as a way of exalting what brings us together, or what's at stake, or what we could achieve. If we can't solve that, how can we address immigration at all? How can we think we're multiple, even though we're racist, perhaps? So,
when I started making these engines, sculptures, it all sounds quite cheesy in a way. It's not easy to keep things open. And the mixing of cultures, hence of viewpoints, of relationship to time, to love, to, to spirits. All this hopefully allows for, so let's say a reawakening. Anyway, the cynicism has to end. We should work on the dogma. To build a new relationship with with technology or with our production means is about simply removing dogma from it and bring affect back in. Ça, c'est l'équipe. Haraga, the guys crossing the sea, right? The migrants. We call them the Haraga, they're burning because they cross the sea and they burn their passport on the beach before leaving. So he says, migrants. Yeah. Yeah. Yeah, but I can see that's the angle in somewhere. Let me work down some of that. You want this on? It's better to take it off. I think it's better. So there will be no heart in it. Why did you agree with the decision of the museum? All of what this work seems to have been doing for the last months now is to unite people around it, despite their differences and so on and so forth. And in a way, putting this heart here, because it hurts the sensibilities of many various people throughout the system, for some reason I would disagree with and some reason I would agree with. It would polarize the debate. Some people would be against, some people would be for, but the whole conversation would turn only around that anymore, which comes back to politics to some degree, and is not that interesting. So to get away from that polemic, I'm actually quite content with the idea of leaving this spot empty. At the same time, philosophically, I think it's quite valid and interesting to consider this sculpture to be a sort of empty reliquary or void full, filled with void reliquary. Ain't that peculiar? Well, I think, this concentrates, by its emptiness, nevertheless, concentrates many of these questions we might have, hopes we might have, whatever not. But basically, all of what we're not sure of. Which doesn't feel like a defeat or bending for Western dogmatic thinking. Well, I don't know if dietem anyway. This sculpture is not really Western. I mean, so we noticed with the porcelain coming from Harlingen that it actually comes from the Mediterraneans through by way of Al-Andalus. That maybe the Hindeloper painting were connected to Sweden and to Maghreb as well, and so on and so forth. So there's been so much feeding into what the Hindeloper background of this part of the Netherlands is, that in the end, this represents that quite well. So, but, well, everybody can make his own opinion about that, because it's a poem, hence, it's not science, nor politics. Steer your way past the ruins of the altar and the mob. Steer your way through the fable of creation and the fall. Steer your way past the palaces that rise above the rot, year by year, month by month, day by day, thought by thought. Steer your heart past the truth that you believed in yesterday, such as fundamental goodness and the wisdom of the way. Steer your heart, precious heart, past the women whom you bought,
year by year, month by month, day by day, thought by thought. Doucement, pas trop fort s'il vous plaît, vous êtes fatigué. Pas tout le monde qui dirige, ça marche pas. Ça c'est con, on aurait pu éviter ça. Moi quand vous êtes comme ça, tous ensemble en train de pousser, ça va jamais. Surtout quand c'est la fin de journée. They whisper still the ancient stones, the blunted mountains weep. It's bad news. Very bad news. As he died to make men holy. Okay. We'll see. No, I'm not crying. Things cheap. And say the mea culpa, which you probably forgot, year by year, month by month, day by day, thought by thought. Nice to meet you. Hello. Hi. Nice to see you. Nice to see you, indeed, yeah. Yeah. It's impressive. First time you see it? Yes, yes. Well, I've seen pictures on the website, of course, but not in the flesh, or in the boot, I should say. It's absolutely stunning. And have you met the horse? The horse? Yes. The horse. At the bottom there, we have this container in crystal glass, and it's the contents of the volume of a horse heart. Yeah. And the idea was to, why not put a preserved horse heart? Oh, beautiful. It's kind of like the container of all secrets or Yeah. something. So it's filled with nothing, or maybe it's filled with everything, equivalently. The technology is, on the one hand, can be a cornucopia, so a horn of plenty that generates everything that we need or that we want. And on the other hand, we always imagine it to be Pandora's box as well, so all calamities of the world can... And we want it to be, almost. Yeah, almost, yes, We yes. have a desire to be annihilated by the machines we create. Yeah, it's a secret We almost designed them It's a as secret such, wish. but It's yeah. like a sadomasochism. Wat trouw me erin? Ieder wat dat me droot en me ondroot, wat dat me net versoepelt als ik in de veert spring. Of doe ik terug het wetter, val ik terug een oervlak, spring ik erop met zwier en zilligheid. Gaat er wat aan ons beiden verlennen als ik eruit kroep? Kom, zo viel het ons net, er wordt wat woen. Plofte de ziel in één keer in mijn dellen waar hij erin marcheren, boetscheren, tromtjeren, skaaft en sliep ontleeën en kop haar haren mochten. Waarom valt ze bij Saffelen Leorille gaan weer uit? En hoe verroen die first date bij us? We waren beide jong, dat kan ik net niet vertellen. En waarom kan ik net van het lucht leven, maar er deed ik wat terug me heen om de brud bien waar, mij aan één stuk bij te houden. Wat heeft er al gestaan om me genen te krijgen, zodat ik erin springen kan en het versoep. Dit is een male moele, dit is een kop en dit per hand op wat rennen ze uit. I mean, it's hard to comprehend. We touched and collaborated and worked with so many people over the course of this year. So, it's out of my hands now. This thing is, I think what's beautiful about it is that it's more than the sum of its parts. It can hardly be fathomed in a sense. And it's also because of the amount of people and emotions that got consecrated into it. So, and actually, I'm not trying to control. I'm happy to let go, actually. Are you ready to let it go now? Yeah.
Absolutely. Yeah. Well, I think, you know, it's been claimed already. So in fact, it's not mine. It never was. And now it's basically all of the tiny bits that are there are just like gonna stick together. And it's very beautiful to see what it could mean. And what I'm curious now what people are gonna do of it in the coming decades, you know, because it's only starting really. You could go anytime through that door and down the street until you leave the houses behind you, where the crows are